vandaag een aantal koninklijke onderscheidingen uitreiken aan mensen die in onze heilige gemeenschap zich hebben ingezet, of in ieder geval die zich daarvoor inzetten. Prima, mevrouw Verloon, het is mij een groot genoeg mee te delen dat zijn majesteit heeft behaagd om u te benoemen tot dit de orde van het Rijk Nassau, en ik wil u graag die versiersel gaan spelen. Nieuws, het is mij een groot genoegen om u mee te delen dat zijn majesteit de koning heeft behaagd u te benoemen tot lid in de orde van het Rijk Nassau, en ik wil u graag die versiersel ook opspellen. Daarom, Hans, mag ik zeggen dat het is in ieder geval mij een groot genoegen dat ik mag zeggen dat het zijn majesteit de koning heeft behaagd om jou te benoemen tot lid in de orde van het Rijk Nassau. Ada, het is mij een groot genoegen om u mee te delen dat zijn majesteit de koning heeft behaagd om te benoemen tot lid in de orde van het Rijk Nassau. En dank jullie ook voor de inzet voor ons mooie dorp. Noten die straks gaan uit. We gaan getoost alleen op onze democratie en op de koning.